Ophef. TV-columniste Angela Dion van der Tart haalt snoeihard uit naar Brits Maasland. Ze vindt dat de presentatrice haar collega's van RTL Boulevard compleet voor schut zet. Wauw. Wat is er allemaal aan de hand? Nou, het zit zo. Brits, die overigens zelf ook uithaalde, maar dan in de richting van shownieuws, weigerde de afgelopen weken om een eerst interview te geven aan haar eigen boulevard. En dat terwijl ze wil op andere platforms, Radio 538, Radio NH en De Telegraaf, haar kant van de breuk met André Hazes belichten. En dat vindt Angela gek. Heel gek. Dan sta je als nationale showbizrubriek lelijk in je hemd, wat zeg ik, je wordt publiekelijk vernederd, schrijft ze. Wat is er aan de hand achter de schermen van RTL Boulevard? Hebben ze daar nou echt kilo's boter op hun hoofd of speelt er iets anders? Ik ga uit van het laatste, want dan is er tenminste nog een beetje hoop voor wat ooit de belangrijkste showbizrubriek van het land was. Punt. Gisteren was het dan eindelijk zover. RTL Boulevard mocht Bridget alsnog interviewen. Maandag, na 2 weken, mochten haar collega's eindelijk met hangende pootjes bij haar hoogheid langskomen. Omdat er promotie moet worden gemaakt voor haar debuut als presentatrice van Hotter Than Me Daughter. Maar volgens de columnisten weigerden ze eerst antwoord te geven op een paar simpele vragen. Ik zou me, als ik haar collega was, niet 3 maar 4 dubbel genaaid voelen en aansturen op ontslag, vervolgt ze. Angela redeneert dat Bridget haar eigen collega's door dit interview en haar eerdere verdwijning compleet voor schut zet. En mocht ze binnenkort weer als presentatrice aanschuiven, dan vindt Angela het totaal niet meer geloofwaardig als zij zich een mening aanmeet over wie of wat dan ook. Het programma leidt schade. Nu al.